Het was vrijdagochtend behoorlijk druk op het schoolplein van basisschool De Hommel. Op het programma stond de opening van het nieuwe groen-blauwe schoolplein. Dat werd gevierd met verschillende activiteiten en een heuse roofvogelshow. We zeggen, hey Henk, kom Henk! Oh nee, ja, luister je ook naar. En het groen-blauw schoolplein, dat is een schoolplein met zo min mogelijk tegels en zoveel mogelijk groen erin. En groen, dat zijn bomen en planten. Maar ook blauw, waar staat dat blauw dan voor? Is dat we ervoor zorgen dat het regenwater, wat normaal op het schoolplein op al die tegels valt en op het dak van de school gemakkelijk de bodem in kan. En dat is een groen-blauw schoolplein. Ja, het schoolplein ziet er fantastisch uit. Het is ook ontwikkeld met behulp van kinderen, geloof ik. Hè? Hoe komt zoiets tot stand? Ja, dat klopt. En meestal hebben basisscholen een kinderraad. Zo hier ook op de Hommel. En die kinderraad die denkt dan helemaal mee met de ontwerper in het ontwerpproces. En wat we ook meestal doen is dat de rest van de kinderen ook meedenkt. We hebben speciale ontwerpbladen en dan kunnen ze knippen, plakken en allerlei ideeën op een ondergrond plakken. En die worden dan besproken door de kinderraad, halen ze de beste ideeën eruit en vervolgens gaat de ontwerper ermee aan de slag. Ja, jullie zijn in Noord- en Midden-Limburg hard bezig om heel veel schoolpleinen om te turnen, om het zo maar te zeggen. Ja, hoe verloopt dat allemaal? Ja, nou ja, in het begin was dat best spannend, hè, want gaat het allemaal lukken? Maar we zijn nu 2,5 jaar bezig met scholen en we hebben al meer dan 50 scholen die deelnemen aan dit. Het is een programma van de samenwerkende gemeente, dus we zijn super trots en blij hoe dat allemaal gaat. En we hebben al meer dan 20 schoolpleinen zijn klaar. Ja, en de een na de andere schoolplein, er wordt nu heel hard gewerkt op heel veel schoolpleinen nu, is klaar en wordt geopend. Net zoals hier bij de Hommel. Dat is echt fantastisch. Ja, jullie doen meer, hè? Want niet alleen de schoolpleinen worden omgebouwd, jullie geven ook lessen op school. Ja, dat klopt. Dat is onderdeel van het hele pakket. Hè? Want we willen naast dat we eigenlijk het permanente groen-blauwe tentoonstelling in de buurt maken, willen we ook graag dat kinderen snappen waarom we dit doen. Hè? En we doen dit ook vanwege het veranderende klimaat. En we geven de zogenaamde klimaatlessen op school. Dus er komen een hele hoop dingen bij elkaar. En niet te vergeten de beestjes. Dus de biodiversiteit, die vergroten we ook. Dus ja, het is gewoon een super project, vinden wij zelf. Ja, en dan krijg je dus dit als resultaat. Hoe zijn de reacties tot nu toe geweest? Ja, in één woord overweldigend. Iedereen vindt het gewoon leuk. Hè? Soms zijn er wat ouders die maken zich aan het begin zorgen over zand in de kleren en dat soort dingen. Maar als het schoolplein er eenmaal is, ja, dan vallen al die bezwaren weg. Omdat iedereen ziet hoe fijn die kinderen kunnen spelen op zo'n schoolplein. Want er is gewoon voor iedereen wat. Hè? Wil je wat meer rust, dan zijn er mooie chillplekjes. Wil je actief, dan zijn er plekjes waar je kunt voetballen. Wil je met een waterpomp spelen, kun je ook aan de gang. Lekker door het groen crossen, het kan allemaal. En dat is zo fijn aan zo'n groen-blauw schoolplein. Want er zijn veel meer mogelijkheden dan op een betegeld schoolplein. Ja, maar Alice, meestal is dit het moment dat ik even ga plassen. Oh, gelukkig. Nou, goed gedaan, meid.